Goedendag iedereen. Ja, opnieuw staking van het streekvervoer in Nederland. Natuurlijk ook Hulst busstation. Hier voor de regio is er maar 1 bus per uur. Rijdt niet in het weekend naar Hulst, de lijn 10. Maar bon, er was dus al staking in januari. Nu begin van de maand februari een volledige week. Nu afgelopen woensdag en vrijdag was er ook geen bus. Ik zeg, de mensen kunnen niet meer weg. Momenteel is er dus maar enkel de bus die de mogelijkheid biedt om zich te verplaatsen tot Hulst busstation, tot de lijnbus of andere locaties in Zeeland. Het is pas vanaf 2025 dat men het nieuwe vervoerplan wil invoeren met deelvervoer, deelfietsen, deelauto's en andere mogelijkheden. Maar nu, er is totaal niets, dus het is bijzonder lastig. Het is ook, het is constant, iedere week. De datums zijn ook te lezen, dus opnieuw via de link onder het filmpje. Het zou natuurlijk wel een oplossing bieden als er een pendeldienst zou zijn tussen de dorpen en Hulst busstation. Onafhankelijk, dus die de mensen voert tot de bus en ook 's avonds terug naar huis brengt. Maar bon, het is niet aanwezig. En ik zeg het constant, het probleem blijft maar duren. En het is toch wel een ernstig probleem. Ook op 15 maart zijn het verkiezingen. En net op 15 maart, ik zie het hier ook op de site, is er ook geen vervoer.